Live gaan. Het zit er gewoon achter, jongen. Het zit gewoon verstopt. We gaan dan maar weer even naar de intro en dan... Van je bent wel live, hè, meisje? Nee, hallo. Live, ja. Hallo. Van je bent wel live, of net? Ja, ik denk het wel. Ik denk het wel. Nou jongens, want ja, we gaan zelf eigenlijk heel niet doen of we nog live binnen jou. Nee, maar bij mij is het eerst maar even niet meer, hè? Jongens, de vrijdagmiddagborrel is begonnen. Waar je erbij? Meld je hem even via de live chat. Een stukje reclame, maar ze eerst eens, Jim. Een stukje reclame voor... Ja. Sure. Ja. Ik wil lekker niet hier, jongens. Ja, doe maar niet, maar het draaien, hey. Dan moest hij een muziekje te draaien. Dat wil net, dan doen we niet. We wil allemaal stikken krijgen, joh. Zo, nou meisje. Hartstikke leuk al. Waar is je draaien? Yo, zag je vanmiddag al lopen in Leeuwarden? Nou, dat klopt inderdaad, want ik hier even wat filmpjes opnam. Ja. En die zit je hem dadelijk eens even snel hè? Maar je proost dan net, of mij dat niet meer? Ja, dat heb ik al verboden. Nee, maar de onderkant. De onderkant. Kijk maar wat ze er net uit. Nou, meisje, proost. Waar gaat de rekening bij? Je bent toch inmiddels alweer, ja, 4 uur. Ja, de fjouwer zit in de klok. Dave Harkema had een heel mooi achternaam. Oh, jullie Brabant. Hoe is de situatie in Brabant, Dave? Hoe is de situatie in Brabant, Dave? Praat u eens even bij. Ja, want er is Boefke. Ja, Boefke zit in het bos, hè? Tieren is keerig, nee. Wel lekker trouwens. Ja, wel. Ja, maar drinkt er wel eens corona meisje. Vind je het lekker? Geen corona vrij op het werk? Nee, nou net meer, hè? Sinds nou krijg ik net meer, hè? Hey. Iris Dijkstra. Hij hem nog wc-papier. Ja, ik zeg meestal het hamsteren en ik ga meestal jongen die wie of ik ga ze eigenlijk net zien, maar ik ga jet dat er meestal wc-papier onthamsteren. Is dat zo? Ja, het schijnt dat het coronavirus ook heel wat poepen maakt. Ja? Nee, dat weet ik wel. Dat weet ik niet. Maar ik ben hier dus even de stad in West en ik ga ze even meestal vragen naar hun ideeën van het coronavirus. En dan zit ik nou even een muziekje met mijn hele moderne apparatuur weer. Mijn hypermoderne apparatuur. Hypermoderne vlogapparatuur. Ja, zullen we eens en of we het tevoorschijn krijgen, jongens. Nou, we zullen een muziekje. 1, 2, 3. We krijgen een instart. Mag u het vragen? Ja, dat mag. Oké, hartstikke mooi. Want ik maak even een video nou ook even. Nou, ik denk mensen op straat even vragen over ze omgaan met het coronavirus. Nee? Ken ik dat ook. Kun je niks aan doen? Nee. Als je komt, dan komt het. Als we dus, Elke epidemie die heeft een begin en een hoogtepunt en een eind. Ja, dus die angst wordt ook wel een beetje gevoed door de media. Ooit gewoon wel even op terras, dat doe ik nog even mijn net ook en wat meer van die dingen dat ik zeg. Even net uit eten, even erom denken en dan komt alles wel goed, denk ik. Goed de handen wassen. Ja. En hygiënisch wezen, meneer, verewerd. Ja. En anders dan krijg je, krijg je een bepaalde ziekte. Ja. En dat is niet goed, meneer. Nee. Ik doe het thuis ook altijd goed. Dus dat komt allemaal goed, meneer. Geweldig. Ja, inderdaad. Maar het is wel even een oerzetten, hè, naar het live gebeuren, hoor. Zitten mensen een zwart beeld te zien. Me, inderdaad, jongens. Sorry. We moeten hier nog even heel wat testen, maar van alles en nog wat. We hebben al moderne, hypermoderne software om dit spul te doen, maar ik moet eerlijk gezegd, het is zo modern. Ik snap er zelf de helft er maar van, dus... Daarom zit ik er ook bij. Ik ging een beetje bij helpen, hè, want ja... Ja, maar de zei hier van even aan de kattenpis. De bel die staat even aan de kattenpis. Dit wordt als kattenpis beschreven. Zo roept het net, mag ik zeggen. Nou, ik zit even te zien wat Dave Harkema, die reageert nog even op uw vraag. En die zit in Brabant. Ja. En die zei van, het is te doen hier. Ze willen nog niet alle scholen sluiten. He, datzelfde probleem dat had ze hier dus ook wat. He, dat ze net de squallen sluiten willen. He, ze smieten alles dicht, maar de squallen dat hindert niks. He, daar komen de wereld om meest wielkoor, maar... Ja. Maar vies u dan dat de squallen sluiten matten? Ik vind dat de squallen sluiten matten, ja. En dus er is nu ook al wat beweging en dat ze dat al zelf doen. He, ik zei, je hoort ook een bericht van de Friese Poort, een grote scholengemeenschap hier in Ljout. Die het ook al dichtgesmied, maar dan nu het eigen initiatief. Maar goed, eigenlijk maar dat we een beetje vanuit de regering dienen worden, vind ik. Hoe vind je dat Mark Rutte zei, ze moeten er als squallen tegen matten? Huppakee. Ja. Alles dicht. Ja. Want dan kan je op een winkels nee, misschien alles dicht maken. Ja, voor de actie. Actie. Nou, ik kwam toevallig, je hoort nog een paar scholieren zien opstreden. Hey.
Dus ik had even snel eten, want dat kan je van mijn examen in starten. Maar ik Ja, zal ja. even snel naar de reacties hier voordat ik dat doe. Nou, langs de koopwest van scutters en koopzegels. Nee, die koopzegels die kreeg je weer gewoon bij de Plus, hè? Bij de Albert Heijn. Ik weet ik wat om koopzegels. Maar goed. Oké. Een shout-out naar Dennis Langendijk. Hey, Dennis Langendijk, jongen, hey, hoe weet het nou? Ja, Dennis. De basisschool in Watten en nog hier een prachtschool. Ja, maar sowieso alle basisscholen ben nog wel hier toch, hè? Dat we... En wat is dit dan? Wat zei Wat? dit gewoon? Oh, Contactloze bezorging. De bezorger zal aanbellen en je bestelling voor de deur neerleggen. Nou, dat is echt een mooie boel, jongen. Lekker onsociaal is het wel, hè? Je hoeft eigenlijk net meer met in contact te gaan. Ja, alles een beetje via livestreams. Ja, dat is Beetje eigenlijk op een afstand. beetje wat de nieuwe manier eigenlijk. Misschien versnelt dit een beetje de nieuwe manier van communiceren. Alles een beetje contactloos, wat contactloos pinnen, wat contactloos met elkaar praten. Ja, Ken dat, hè? Contactloos. maar we hadden toch al een shout-out naar Dennis Langendijk, die, of net? Er zijn 3 nieuwe Friese patiënten met het coronavirus. Een 30er man uit Leeuwarden. Nou, ik denk dat het een grapje zelf van dit ben je nog bij zijn bij. Een 40er man uit Ter Kappelen en een 50er man uit Sneek. Bij Oké. alle patiënten. Tjappie Tjapko, jongen, beste rek. Chappie Chapko. Maar goed, ik kwam dus jood nog een paar scholieren zien. Die zitten nog ook even in starten meesken. Dus ik doe mijn best even. Maar dit hypermoderne spul. Daar Even komt de hij dadelijk. scholieren. Nou, daar komt hij, jongens. De scholieren op straat. Daar komt hij. Maar hij was kwal, ik bedoel, met het coronavirus en zo. Nou, we gaan nou uitvallen, maar ik denk dat er na je week tussenboog in. Ja, hè? Ja. Is dat leuk alweer dat... Nou ja, aan de ene kant is het wel leuk natuurlijk, maar verveelst die waarschijnlijk een beetje. Ja? Ja. Dat kan altijd wel, toch? Een beetje gamen, een beetje Ja. Netflix, ik noem maar iets, ja. Maar Ja, dat is wel leuk. als Ja. suggesties neder om die net meer te vervelen, dan maar we even voor die bedenken natuurlijk Nee, wel, hè? hè? Nee, Ja, oké. kom wel goed. Oké. Nou, hartstikke mooi. Succes, hè? Ja, bedankt. En veel plezierige weken volgende week dan. Ja. Lekker in tussen zitten. Ja. Daar ben we. Ja, meisken. Deze meisken die hadden dus volgende week gewoon vrij. Maar ze ben dus wel bang dat ze wat vervelend doen, hè? Ja, deze jongen weer echt bang dat het zich vervelen zo. Ik heb me voorstellen dat ik vroeger squal zie te zijn van je bent weken vrij. God, wat zit ik nou eens even met mijn tier dwam. Maar ja, Ik dacht dat ze wel nog aan niet intussen. Misschien, ja, oors dan gaan we hier nog een paar putjes. Dit kantoor kan wel zijn wat oproemen voor je. wat nog meestal nu volgende week vrij ben en die zeiden van we komen maar zijn honderden die kant uit, dan dan ben je nog wat putjes hier op kantoor. Ja? Dan kan je stage rennen, heren. Ja, maar dan maak je een 100 man je wijzen, hè? Maar dat ken je ook net, Jerry, dit gebeuren. Nee. Even zien wat zei het in heren? Kijk, we hoeven als, dat zei Dave Harkema, kijk, we hoeven als kinderen niet per se het virus te hebben, maar je kunt het wel overdragen. En als je dan je beb of paken gaat, dan heb je toch wel een probleempje. Ja, en dan had die jongen grut gelijk in. Je bent best wel eens van me, hè? Doe best echt een man van het overdragen, hè? Maar je om te denken. Ja, het overdragen. Nou ja, het gaat net om diezelf. Dus wel, het gaat om de meesten, de zwakkeren in de maatschappij, die het virus net zo goed handelen kennen als iedereen die wel echt topfit is. Ja, en dat Zou ben- wie natuurlijk topfit, dus in principe al wie het even hard, dan ben we misschien al. Maar ik lees ik van een persoon die hier gewoon even een lieds griep koopt, Janne, en wie een dag ik ben voorbij. Ja, nou ja, dat hoop ze dan. Maar in ieder geval, mensen die het wel al zwakker binnen, ja. Het is zeer besmettelijk. En dat is ook het probleem. Dus ja, inderdaad voor de pakers en bebkes. Maar ze eigenlijk gewoon denken van ik doe het thuis. Of ik kom net bij paken en beppen. Nee, Ik inderdaad. heb Nee, ik lees inderdaad ook dat het erg besmettelijk is en dat het wel, nou, vooral op metalen vlakken, daar kan het virus wel aardig wat oeren hard ter op uit, begreep ik. Ja, Dus ja, dit is om te denken, de handen waschen, ik haal droge handen van het handen waschen, daar komt het del. Dus, Ja. Ja, en hoe heet het? Van die geltjes die ze dan wel eens hebben, toch? oh ja, Zo van die, bedoeld. Nou ja, dat is net Geltjes. echt fantastisch te wijzen. Ik heb beter gewoon die handwasje. Gewoon een handwasje. maar shippen? Mooi chippen. Waarom beter? Ja, de beursvrouw gaat ook net terug, daar komen dus geen 100 man. Nee, 100. Haha, Stefan Berger, jongen. Nou, ik zal je me eerlijk vertellen. Ik ga een internetvlog bedrijven. En jongen, dat internetvlog gebeuren. Dat ik was een filmpje. We zoeken dit weekend een filmpje op de beursvrouw. Hier in het WTC Expo. Maar ja, ik had dit weekend vrij. Want de hele beurs gaat net terug. Juist de week daar al voor de voorbereidende werkzaamheden. En ik stier mijn man op een hoogwerker. En op een gegeven moment jaren we terug de walkie-talkie in. En ja jongens, hou maar op. Het gebeurt. En de meesten die nog kijken naar binnen, daar kwamen we om spul op te bouwen. Kwamen we letterlijk weer om het spul weer in te rommen. Ja. Ja, hoe bizar, hè? Om dat bieden wijzen. Ja, maar nog even terugkomend op het eerste film wat we instatten. Ja. In Instatten. We hebben Instatten? instatten binnen. starten. Ik Ja. weet niet wat moeilijk te praten. Joh. Mm.
Ik wil ook bellen trouwens. Je staat live in de uitzending. Ik weet net wat bellen, maar... Nou ja, dat is een Mag verrassing, ik toch? opnemen, Nee, nee. Net opnemen? Nee. Oké. We hebben nou even zijn live, jongen. Hij is de telefoon niet zetten, maar. Ja, sorry, maar is een keer de telefoon gewoon. Maar ja, het staat er ook maar het internetvlag bedrogen. Al je problemen. Doe eens de hands op waarom komen. Ja, die mensen in de eerste video, die waren Ja. vrij positief, hè? Oh, dat Die is... zei van, nou ja, gewoon even normaal dan. Hm. En die gewoon houden een richtlijn, handwasje, goede hygiëne. En even om je tanken, lieve man. Ja. En dan is niks aan de hand. Maar dat zie ik wel vaker, wel meer bij. Vooral de wat oudere mensen heb ik het idee dat die er op zich vrij makkelijk goed denken. Ik zal maar een paar senioren zien dat die direct vrij Ja, nee, makkelijk doe maar goed even, dachten. ja. Ik zal even zien nou wat instarten kennen, had dat wel. Ja. En code is overbelast, zei er. Nou, dat gaat helemaal jaren. Maar ik zal even niet starten. Maar ik ga even zien, altijd slaagt. Even de- 1, de- 2... wat komen we nou dan? We komen ook bij senioren, die trof ik op de markt. Oké, nou, laten we even zien. Senioren, is dat een goede manier om het te zeggen? Oudere meisjes? Ik maak ze eens zien, joh. Daar komt die. Daar komt de rukstee. Sorry? Nee, wat dan? Ik heb 4, wat denk je dan? 4? Hij had 4 te pakken? Nee hoor. Maar zo, dat is nu niet erg, maar er zijn ook 5 Russen. Wat zei je? Er zijn ook nog 5 Russen hier. Russen? Ja, nee, dan is het maar telkens over 4 Russen. 4 over. God, nou. Is dat een beetje het niveau van de grappen? Ja, ja. Bij de man gek mee, maar ze zijn allemaal idioot, of niet? Ja, iedereen Dat spreekt. deur Ja? daar. Ja? Is niet? Maar ben je net een beetje benauwd, omdat ik jou zo chill. Ik ben kijk wat ouder aan mij. En de oudere meesten die skinnen daar toch wat meer les van hoe houden. hoe fit ben je? Ja, nou hoe fit ben je ook? Nou, heel fit. Ja, hè? Ja. Maar ken je ook vernemen dat je wat rustiger is, of niet? Nee. Bij de bakker komen wat geld willen. Ja, vanmorgen dat was wel, dat kunnen we nou wel merken. Ja, En bij de Jumbo waren de schappen leeg. Ja, hè? Ja, mensen die denken dat, ja. Ja, ik kom hier vernemen bij de Lidl, daar weet ik wel meisjes, maar al je conserven in de karkers. Dat doet er niet. Ik merk net, toch? En wat is er uit zijn hand? Dat is gewoon griep. Maar dit is een extra griepgever. Ja. Is het zo erg dan? Ja, ik weet Hoe het. ziek ben de mensen? Ik heb gisteren op televisie gezien en zei, nou nee, ze zijn even ziek, 1 dag, 2 dagen en dan ben je er. Ja, mooi, ja, moest die fjouwen Ja, Russen. jouw Russen. 4 Russen, hè? Ja. 4 Russen. Wat is het maar die 4 Russen die heel diep. Ja, hij had wel, die man die had al lachers op zijn hoorn. Maar ja, hij vindt dus dat het, hij zei van ja, het is gewoon een licht griepje geweest hoor. Dat zijn die oren mooi, dat je noemen. Ja, Nou. hè, dat valt al even wat daar. Maar goed, ja, nogmaals, misschien is de man wel top fit dus hoor. Maar de mensen bij waar hij zit, waar hij omgaat, die zijn het misschien wel net. Dus ja, dan kan hij wel een licht griepje hebben, maar vervolgens dan kan hij 12, 3 oren die wel echt botlesten verhalen. Zo? Ja, die verhaal is wel echt van tinken om die medemens. Als het gewoon om die medemens tinken was, dan was dus eigenlijk gewoon net in contact met oormeester komen. Want voor diezelf is het misschien net zo heel erg, maar waar besmest er uiteindelijk mij weer, Ja, toch? ja, ja. Die paak inderdaad, of die orenbejaarden, of die senior die misschien Nou, die er wel last van had. die er wel les van hakken natuurlijk. Hè? En we hebben nog wat reacties hier. Als je nou even je handen desinfecteert met coronabier, zit er ook alcohol in? Ja, maar beste Hoe jongen, bier? dan mag je het gewoon opdrinken. Dan mag je het op de handen heen zetten. Nee, dat had ik ergens lezen. Toen was die moeder net al te droeg houden. Want hoe droeger Ja, de dat is moeder, zo. hoe ja, als het met je wierte moeder haast, dan sliks die beesten tron. Dan is het in Die die... het aan moelen. Ja, ik had heel daar wierte moeder. Ja, nee, jongen, het klinkt heel smarig op een of andere Tips voor ZZP'ers. Ik zeg niet schrik, ik wil niet wat voor bedrijf je in. We hebben een reclamebureau. Dus je maakt je filmpjes van verschillende bedrijven. Zoals bijvoorbeeld WTC Expo we hebben voor filmpjes. Je hebt nog een trofbeursvrouw. Dus dat is wat we doen. Tips voor ZZP'ers. Tips voor ZZP'ers? Nou ja, een ZZP'er is al een zelfstandige zonder personeel. Die is al vaak al langer. Dus waarschijnlijk komt hij al net in de wereld om mee te zien. Maar ja, als het ken, wat ze zeggen, hè, thuiswerken. Wat is jullie adres? Ik ga jullie reden, zei hij. Nou, dat hoeft nog niet nooit. Nee, goed net, jongen. Dan viel ik me ook wel terrible daarvan. Ja, wel. Maar weer. Hoppa. Ja, dat oppakken, hoor, net. Dat Vond zullen we niet. ook beleven weer. Wegwezen. Doe best een baasje, hè? Ja, natuurlijk. Wat denk je nou dan?
We hebben mijn eigen baas, hè. Maar, daar ben ik meestal wel aan het hamsteren, hè. Dat zei die ene man ook al bij de Jumbo. Daar hebben je de schap ook al leeg. Ja. Ja, mijn vriendin die vermoed bij de Lidl en ze zei zo, ze vond het abnormaal hoe druk het hier is, jongen. Meestal met alle soep in de karren en kapucijners en weet ik wat voor. Dat is een beetje het dieet? Soep en kapucijners? Soep en kapucijners. Kun je je eigen bier net zo nemen? Wie het te moelen? Nou, Getverderde, joh. ik vind het wel een goede naam, ja. Godverdikke, ja. Mij gewoon wie het te moelen. Dan bestelt ze nog bar. Barvrouw mij gewoon wie het te moelen. Ik weet niet wat het aan kreeg, maar... Wat een barvrouw, ja, misschien wel heel leuk. Misschien krijg je wel leuke reacties. Waarom, hè? Ja. ZZP is zelfstandige zonder profit. Nou ja, dan doet het net heel goed, denk ik. Dan, Nou ja, ik vind het wel bijzonder dat ik gewoon op grote schaal wc-papier inslijm. Dat is toch... Ja. Dat is blijkbaar... Dat maakt mensen blijkbaar op voorraad hebben. Ja, je moet nog steeds maar een keer poepen, maar dan had je een wc-papier. Ik bedoel, wat dan? Ja, Wat doe dan? Ik lees Ik hou wel eens in bepaalde culturen niet. Er was nooit niet met de linkerhand, ja, want dat is dan... Die broek is een voor de vieze af. hond. Die broek is voor de afvegen. Dat is maar linkshandig wezen. Ik denk precies hoe, maar zo. Ik weet het ook niet. Doe je maar een meter wie het te moelen. Schoon maar naar binnen. Ziekenhuispersoneel moet aan het werk en wij niet. Dus ziekenhuispersoneel zijn supermensen. Wordt het dan niet tijd dat zij meer krijgen betaald? Dit is meer een politieke ding. Ze van zorgpersoneel wat meer betalen krijgen. Want ze helpen u, scoren u ze misschien wat erop. Ja, nou ja, zo zeggen van prima. Ja, het is op dit moment net mijn yield. Aan de andere kant, het zal uit de overheid wij komen. Dus ergens zal wel uw yield wijzen dan. Maar ik weet niet hoeveel het ze op dit moment verdienen. Nee, wat verzint in ziekenhuispersoneel. Nou, ik denk dat mijn chirurgen net per se medelijden moesten hebben. Maar ik denk al meer misschien het verzorgend personeel. Nee, maar echt verzorgende gewoon. Hè. Gewoon verzorgende, net diegene die opereert. Nee, de meesten op de vlier, zoals ze zeggen. Ja, die meisjes inderdaad. Ja. Nou, ik ga nog wat instarten hier. Ik zal even zien wat Kevin er even ingooien. Een man die het Google had. Dus ik een man die sprutsen die had er een op Google. Dus die zeker even instarten. Die weer op het internet. Op het internet had er even zien. En daar komt die meisken. Maar ik heb begrepen van een Belgische viroloog dat elke epidemie die heeft een begin en een hoogtepunt en een eind. Ja. Dus het zal ik wel een keer ophouden, maar ja, ik weet net wanneer. Nee. Een Belgische... Ja, stel je vertrouwen in de Belgische virologen? Ik heb gewoon gegoogeld op virus en gezocht van welke mensen zitten er wat door. Ja. En ja, dat wie een Belgische viroloog, die heette Van Ramst. Okay. En die had er een Sergio over gedaan en ik denk van hij zal er wel voor geleerd hebben. Dus dat. En neem je ook zelf nog maatregelen of zo? Vaker de handen wasje? Ja, ik was je wel mijn handen. Wat vaker misschien? Ja, daar ben ik mij wel bewust van worden, dat toch. Ja. Dus, of de handen die gewoon niet in de boezem houden. Dat kan natuurlijk ook. Ja, nou op dit Ik steek mij de handen in de boezem. Het is gewoon kort. Ja. Daar heb ik een punt, ja. Nou, super. Ik wens je volle succes in elk geval. Oké, wanneer staat dit op internet? Nou, een tip, hè? De handen gewoon in de boezem houden de hele tijd. Ja, dat is wel vervelend. Dan rekken ze niks om, hè? Nee, daar reageer ik in Welmer Meijers ook nog. Heerlijk man, mooi praat. Hey Welmer jongen, wie strek even? Mooi figuur. Die kerst hem ook? Ja. Ja, die heb ik wel jongen, die jongen. Oké. Ja. Hey Sim, wat zijn je nog meer? Oh, de week nog op dit moment dat Rutte dat hij ook een live iets doet. Dus wie happen wat views van Rutte zien live. Wij is die nou jongen naar huis, die kennen een Rutte-cent in. Kan kiezen, hè? Dus of de zus naar huis, of de zus naar Rutte. Ja, maar zelf weten zo, maar... Een heel belangrijke vraag wat je stelt door Ronald van der Woude. Die zei, kennen we morgen nog op stap? Of wat? Ik zeg toevallig, ik ging nog steeds op stap in de auto. Nou, af en toe kom ik wel eens in de auto en ging ik wel eens op stap. Café Scooters kwam ik, ook daar is ik wel prutten. Daar heb ik wel lezen dat ze er maximaal 100 meter de kroeg in letten. Ze tellen echt, zei Ton Heijer, de baas van Scooters. Dus dan moet er wel iemand bij de doorsteen die ik tot 100 tellen kan. De mannen in de doorsteen die tot 100 tellen kennen en misschien ook wel weer A tellen en dan weer de B tellen. Ja, want stel je voor dat je er 100 in, dan geef je jou weer A. Hoeveel kan je er dan weer B letten? Dat is wel een goede, mooie rekkensom. Ja.
voor de CITO-toets of voor orentoetsen. Zei van, er heerst het coronavirus. Er mij maar 100 man naar binnen. Op het moment van spreken ben er 96 man in de kroeg. Er gingen 4 weer uit. Hoeveel mij er weer in? Ja, hogere wiskunde. Nou, hoeveel? Jorgen. Ja, zo? Nou ja, nou, dat is wel snel trouwens. Verdorie. Toch maar de beste toek, joh. Je gaat VWO die in denk ik, net. Ja, niks aan de hand, joh. Maar goed, die man die, nee, tip, hè, de handen in de boezen. Als ik gewoon heel de handen in de boezen had, Ja. dan rekt ik niks onder. Behalve dan de binnenkant van die boezen. Maar misschien is dat wel heel vies, joh. Ik weet niet wat er is, hè. Dus de handen staan in, zo? Ja, maar fik, ja. Angst zaaien. Nou, en wat oogst je dan? Dat je angst zaaien. Dat was een hele goede vraag. Een heel diep. Daar gaan we de volgende keer even wat verder op in. Ja, en Sjen, ik ga nog heel wat moois. Ik ga namelijk een oude man. Een oude man. En maar waar kan ik zeker stritten? Wat zei het? Een strittenman? Ja, ik op steden, een oude man. Oké. Nou, let maar zien, joh. Zit er een oude man in? Ik vind de omschrijving echt... ik ga hier zien niks zeggen. In het programma het zeer oude man. Ik ben wel heel benieuwd. Er komt een oude man in. Waarom net? 10 keer ontzien is echt goed, dat is? Nou, had de jongen Dat is gelijk. weer, dat is echt goed. Ja, ik moest er even bij denken, maar... nou, daar gaat hij hoor. 1, 2, 3, oude man. Ja, hoe gaat het met jou? Met mij gaat hartstikke goed. Ja? Ja, prima. Nog een beetje angst in de beulen, of net? Nee. Nee? Nou, nee. Je moet gewoon even nu en oppassen, maar je moet dus net te bang met je. Nee, hè? Nee, dat is net goed. Neem je ook maatregels of dat net? Ik denk er wel een beetje om, ja, inderdaad, ja. Bepaalde dingen wordt gewoon wel even op de raas, dat doe ik gewoon even mijn netje ook. En wat meer van die dingen dat ik zeg, even net uit eten, even erom denken. En dan komt alles wel goed, denk ik. Dan denk je, het waait wel een roer. Ik hoop het. Ja. Maar ik denk het ook. Want ja, de risico leidt een beetje bij de senioren, denk ik dan. Ja, alle respect, zeker. meneer, natuurlijk. Ja, geen probleem, maar dat is gewoon zo. Hè? Ja. Maar heel vaak is het zo, nou, ik voel me heel zoen, dus ja, dan ben ik net zo bang. Nee. Ja, maar als er wat hastig dingen door de voetstelling is acht voor de wijze, dan, als er dan tas slaat, ja, dan werd het kritiek zo. Ja. Hè? Laten we hopen dat het goed komt. Nou, mooi, ja. Laten we hopen dat het goed komt. Hè? Laten we hopen dat alles goed komt. Dat we daarop hopen, inderdaad. Ja. Want het is al wat slim genoeg natuurlijk. Zoals in Italië, die situatie daar, nou van dat word je helemaal net uit. Nee, daar willen we hier net heen, toch? Daarom denk ik van, nou, de maatregelen staat hier nou binnen. Ik hoop dat het nog op tijd is en dat de tij nog enigszins gekeerd kan worden. Nou, denk je dan dat de maatregelen die nou naam binnen, zodat ze juist gepresenteerd binnen, dat genoeg is om het een beetje in te dammen? Ja, nee, ik denk dat het nog wel iets verder gaat, maar ze zei ze van geen 100 man bielkoor. Maar ja, dat is ook onprettig, dus wel. Dat er hier, ja, dat vind ik ook wel een wereldonmeester. Waarom 100? We hebben geen 20. En Smit is kwant echt. Ik weet niet hoe ze bij die 100 komen, hè? Waar had dat betaald? Nou, ik denk dat het gewoon... Ja, hè? Ja. Neem even wat meer afstand van de oude beste man. Hij had in Groothoeklens, dus het ligt daar heel dichtbij al, ja. Ik had wel in de gaten, die oude meisken, die ben nergens bang voor. Hey. Die ben over het algemeen net de bangste mensen. Nee. Hè? Die zegt maar, komt wat komt, griepje, handwasje, niks aan de hand. Nee. Toch? ja, ik weet niet, maar ja. Corona is diarree. Ja, dat zei ik meer, dat is gewoon vooral wat les kreeg van de straat. En droge hoest, diarree, weet ik hè. Als dat erbij gaat dan, weet ik niet wat het misgang is. Nee, maar, dat hamsteren op toiletpapier en zo stel HC's, hè, maar ja. heel wat. Ja. Misschien ik ga nou bij vrouwen. Gewoon een vrouwen... Ik ga gewoon met vrouwen. Ja. Vrouwen, die start ik even in. Ja. En dan zitten we lekker en dan zien die vrouwen. Ja, doe maar.
Bewegen blauwen. Bewegen blowen. Ja. Daarom ben je meer nog. Je rent gewoon heel daar de stad al. Ja, zwemmen was je 4 uur en ik een keer in Zwemmen is handig. Is zwemmen wel handig? Ja. Is zwembad nog wel hier? Komen er net meer dan 100 mensen in het zwembad? Ik ben bang dat het misschien Ik wel weet niet wel het zwembad dat Jim komen, maar... Sint-Anna-parochie. Oh, dat is wat rustiger, zo zeggen ze, toch? We binnen meestal al wat En dan gaat ik al die griezengalvers gaan dus zwemmen. Ja, wij gaan van op Friesland af van alles tevreden. Ja, daarom ja. Nou ja. Dan jou ik wat onzin commentaar is. Wat zei je nou? Dan jou ik wat onzin commentaar. Wij droegen gewoon eens boeren verstaan. Ja? Dat vinden wij heel belangrijk. Ja, en wat is boerenverstaan? Nou, gewoon net han, jouw afstand bewaren, als je was je thuis blijven, nou ja, zo dat soort dingen. Ja, zei gewoon wat... Ja, net. Ja, het zou doen we dat. Ja, hè? Dat wil jou ook nog in gaan. Nee, dat doen we net. Nee. En we doen een low food, zo. Hoe doen we? Een low food. Een low food? Wat doen we dan? Zou dat voor zich ook zo? Ik zie ook een net. Ja, we doen maar eens pakken bebbezees als high five en doen nou een low food. Een low food? Een low food, ja. Een low food, die hou ik niet. Een low food zo. Een low food. Nou ja, dat is het Een low five, hè? Ja, Nee, wat weet ik nou? Een low food. Sorry, een low foodie. Low foodie. Maar dat is ook wel een goeie natuurlijk, hè? Van, ze zeggen geen handelscoachje, hè? Nou, de Japanners die dienen dat altijd al natuurlijk. Je maakt zo'n mooie buiging, hè? Dat is ook mooi afstandelijk. Jawel. Maar wat is vrouw, vond ik gewoon goeie. Ja, dat is gewoon een foodie. Ja. Ze hebben hetzelfde of zo. Ja, maar kijk wat. En Ellie. Kite? Nee, dat is een kitesurfer. Bart is een kitesurfer. Die zit daar op het water. Ja, het stinkt op het water. Ik ben een soort van Jezus. waterstaander. Jezus. Oh, maar die Ron nog. Ja, die Ron. Ja, dus het is stil. Ja. Nee, sorry. Maar, ja. Maar waarom baalt... Ja, je zei niet wat. Ja, dat is deze even uit. Mijn vrouw zit nou in de auto te baal. Wat is er dan een hond, Stefan, joh? Waar zit ze in de auto te Timmer, baal? die Tim. En waarom baalt de vrouw van Stefan Berg? Wat is er nog aan? Nou, die is net bij Stefan Berg, denk ik. Nou ja, ik denk misschien kan het een deel. Ik denk dat ze baalt omdat ze de livestream met schenken. Oh, zo dan? Ja. Dat snap ik wel. Wel leuk. Ik vind dat ook wel bijwijs wel. Oets vlocht, jongen, agoeie, jeu, zei men naar het VDM. Jeu, trek je. Wie die man met lessen net zo doen dat er een livestream weg mist hier? Een baal er een stekker. Wat wil dat De nou? wiel en stekking in die baal inderdaad als een stekker omdat er de première mist hier. Vorige week hier een première natuurlijk met Boefke. Oh ja. Boevie. Ken je hem misschien? Boevie? Ja, ik ken hem wel. Ja, nee, best. Oh, en ze mist de livestream precies. Nou, wanneer is ze waarom dan? Ja. Omdat ze nou maximaal 100 mij. Nou ja, ik maar hier een tip voor die. Moet jij er van huis gaan? Ja. Hey, ze krijgt er dus geen diarree van. Hebben we nog wat Welman Meijer zei, ja wis. Nou. Ja wis. Hebben we nog wat meer? Ik was mijn hand. Oh, vrouwtje Andriesma. Oh, die direct. Fan. Vaste vriend van de show. Hè? Vrouwtje. Ik was mijn handen en ga naar de winkel, maar ik raak niks aan, want iedereen zit overal aan. Dus neem toch maar geen boodschappen mee. Maar wat was dan in de winkel, Ja, vrouwtje? wat was er in de winkel? Gewoon socializen. Hey, we gaan in de winkel. Kroegen met tech, misschien wij nog in de winkel. Hè? De kroegen. Nou, ik ben een keer in Portugal geweest met Oele Plop en met Emiel van de Hoenekop. En het was wel heel bijzonder. Daar hingen ze namelijk, de kroeg ziet eigenlijk gewoon in een soort van supermarkt. Een soort crossover. Hier is een supermarkt en een kroeg in Ingen. Ideaal. Kan je gewoon je eigen bier keertje. Ja. Ja, dat is ideaal. Misschien het bier ook goed kepen. Als ik gewoon keep een kratje en dan is er gewoon zo'n baal in en dan begin je gewoon te zoeken. Nou, dat is een mooi conceptje, toch? Was er nog bier? Ik ga geen bier meer. Mijn corona is op. Dat is ik ga geen corona meer. Ik ga geen corona meer. Hey, jammer dat de R1 net terug gaat. Is maar al wat je Zandvoort dan wat terug gaat. Ja, vind ik schande, want ik ben een groot Formule 1 fan. Dus ja, wat maak ik het weekend nou doen? Ik zei al, zie een vrouw of de vrouw zei het me van wat is het hele weekend nou eigenlijk doen? Want er ging je Formule 1. Ik zei al van ja. Er ging een Formule 1, de voetbal. opdracht bij de beurs kunnen terug. Nee, je voetbal. De voetbal kunnen terug. Jongen, hoe was het hele weekend? Had niks te doen. Wat maakt man, jongens? Hij heeft nog een suggestie. Wat kunnen we dit weekend nou doen? Ik ken net op stap. Ik zou dit weekend zoek foto's meisje bij beurs vrouw, maar dat gaat dus ook net terug. Nee, nou, maar nog foto's van mij. Zeg maar. Ren ik daar wat, maar die camera in mijn hals. Niks te doen. Ja. Wel handen wassen, hè? Iedereen. 600 keer per dag. Nou, dan mag ik wel beginnen. Hoeveel uren zit er in? Jongen, dan meest in handel in een sapje haren de hele dag. Heel hij sapje bij die haren. Beetje sapje. In het sapje. Stefan, jongen, droeg een moeilijk. Gauw, jongen, drinken. Oh nee, droeg een moeilijk. Shit, wat wie het een moeilijk had.
Wie het een moeilijk. En we zei, jongens, we doen een instartje. Ik ga een instartje met Danny. Die kwam ik zien op een markt. Die klap ik er even in. Dan kan we weer een coronaatje pakken. Ja. Toch? Ja, ik denk ik. Maar... Doe mast? Ja, doe mast. Ja, doe best een bar. Ja. Ik ga de vorige gepakt. Nou jongens, daar komt die. Danny, daar komt die. Jongen, dat is ook wat ding omhouden. Zou het eerste gezicht lijkt het op een markt wordt dat of vallen. Ik zie nog een meisje hier rennen. Misschien steek ik net hoi. Misschien steek ik helemaal net verkeerd aan boeten te wijzen in elk geval. Hè. Daar zo'n je is dan vervlucht het virus, ik zeg maar. Nou, was ze even zijn hier. Nee, niet vanwege corona, maar vanwege de wind sta ik even aan de overkant inderdaad. Oh, zo, oké. Ja. Oh, ik wil bellen hier. Ik zal je zo weer terug. Oh. We hebben nog een goede vriend hier op bezoek. Moment hoor. Hoi. De vraag is, kun je nou merken dat er minder mensen vandaag zijn, of niet? Het is wel wat minder druk, maar ik moet wel zeggen, de mensen die er nu zijn, die komen wel gericht. En, dus ik, nou ja, goed, ik ga even weinig uit vandaag en kinderen is ook gauw gevuld, dus ik ben nu al wel een beetje tevreden. En, ja, goed, de dag is natuurlijk nog niet voorbij. Maar ja, goed, dit zijn van die situaties die heb je zelf niet in de hand en dan moet je het beste mee van maken. Ja. Dus ja, het obstakel is dan de weg. Nou ja, je staat er niet achter de kraan, dus nee, dat klopt. Je niet al te veel conditie dan. Ik had even een pauzemomentje en dan ga ik even lekker in het zonnetje zitten, hè, dus dan neem je het er even van. Ja, en als er iemand bij de kraan komt, dan ben je natuurlijk snel weer ik ben in de buurt. in positie. Je moet ook niet te opdringerig zijn als je kijkers bij de kraan. Hè. Je moet mensen een beetje rustig laten snuffelen. Ja, dus dat wordt ook vaak wel gewaardeerd. Het proeft wel een beetje een stukje angst bij mensen. En dan kan je discussiëren of dat terecht is of niet. Dus het is natuurlijk gewoon een griepvirus uiteindelijk. Dus ja, voor oude mensen is het gevaarlijk. Ja. Dus dus die angst wordt ook wel een beetje gevoed door de media. Maar heb je zelf nog bepaalde maatregelen? Of, Ja, goed. Behalve de basisdingen zoals geen handen schudden. Ja, goed, dat is misschien een dingetje waar ik wel een beetje over nadenk. Ja. Verder, maar als je ziet dat... klanten schud je niet zoveel handen, denk ik, toch? Nee, die probeer ik allemaal contactloos te laten pinnen. Hè? Dus dat is natuurlijk ook even een dingetje. Ja. Dat werd ook op geattendeerd door de marktmeester. Maar heb je ook nog het idee dat mensen weg zijn gebleven? Of marktmensen dan tenminste? Nou ja, goed. Ik weet dat een aantal collega's die zouden op Beursvrouw staan. Die hadden daar de stand al opgebouwd. En die konden niet zo snel de boel weer afbreken. Dus er zijn 2 collega's die daardoor vandaag niet aanwezig zijn. Er zijn 2 anderen die zijn op vakantie. Dus ja, goed, er is misschien een enkeling vanwege het coronavirus niet aanwezig vandaag. Ja. Wat verwacht je de komende tijd dan? Want ja, die maatregelen zijn wel tot 1 april of zo afgeroepen. Maakt het voor de markt nog wat uit überhaupt? Of, Nou ja, goed, sowieso het openbaar vervoer is een beetje lam gelegd. De oude mensen, wat ook de doelgroep voor de markt is, die zie je nu een stuk minder op de markt. Dus het maakt sowieso wel uit. En ik denk zelf dat het tot eind april wel een beetje door kan zeuren, dit verhaal. Dat er nog meer evenementen rondom de paasdagen zullen afgelast zouden worden. Dus ja. Ik zie dat ik druk heb aan de kraan. Dus ja, je moet er naartoe, jongen. Ja, je moet er nu bij zijn. Ja, zeker. Ja. Goedemorgen. Ja, dat wie Danny even, hè? Danny, mijn goede vriend Danny, hè, van de markt. Ja, je neemt ik ook goede vriend, hè? Ik zeg aan Rolina Banga, die vreeg nog even, hoe smaakt het aan corona nou eigenlijk? Nou, oké. Ja, het is een heel bijzonder biertje, hè? Ik heb wel even een jaar lid hoe het er klinkt. Oh, het klinkt als bier. Ja. Toch? Pils. Ga ik hem al even vasthouden. Ik denk net, wie net altijd nog heel handig. Hoppakee. Ja, rekker kan het niet gekker. Nou, ik weet niet, wat nog gekker dan? Ik weet niet. Ja, op zich valt het als gek. Wat nog wat gek? Wat nog wat gek? Ja. Wat verdikke Eduard, corona was net, komt waasje. Met dan nog hier ben ik even op de Iependij van de Vinnen. Dat is een basiskwal. Waar dat? Wappen. Oké. Nou ja, laat maar van horen. Jaap. Hey Eduard, waarom zit je niet meer op de E-wal? Nou, die man die het niet correct reageerde, die wist waar we zien. Dus ik ben maar verhoezen. Nee, graag. Wie ben verhoezen? Ja. Ik ben verhoezen. We gingen wat een mooi plakje nodig. Ja, we hebben een mooi glitter plakje nodig. Dat hebben we nog voor in dit kantoor hier. Dat is prachtig. Zie je om die heen, hoe mooi het jongen het is. Ja. Dus is dit een vrijmibo, kerels? Tietom. Tietom, jazeker. Nou, proost. Wie toch nog zelf van in de kroeg is ook niet meer veilig. Ja, als het een groot kroegje is, nou, dan ben ik al een stuk of 100 man.
Dus dan maar een vrijmierbouw op kantoor. Ja, dus hier zitten we. Nee, het lijkt wel een vrijmierbouw. Nee, Ik serieus. denk wel heel Is het 4 liter fusje bier op? Ja, jongen, die hebben we burgemeester maken in Duitsland. Ja, er is een filmpje van op het kanaal. Ja, Het ergens. was even ziekje, maar het is ergens. In Italië is het een tentenkamp en de dokters moeten bepalen waar het leven blijft en waar net. Dan maak je een visite bij, het zal die ouders maar wijzen. Dan komt al je heen. Ja, dat is zoals die keuze maar meidje maken. Nou, dat is inderdaad wel verschrikkelijk. Ja, dat is echt verschrikkelijk. Dat is gewoon, hier ze maar van, oké, doe bloos wel even, doe net. Ja, dat wens ik niet inderdaad. Nee, dus ik hoop echt net dat het inderdaad zo ver komt hier in Nederland. Nee. En ik wil ook zeker net meestal bang praten of zo. Ik hoop gewoon de no van, maar deze maatregel die ze juist er dan bekendmaken, dat het gewoon, nou ja, hoe waar is heel, dat vind ik wat wel heel matig om het zo te zeggen. Maar in ieder geval dat het beter wordt. Ja. Dat die ziekte in te dammen is. Maar ja, zoals in Duitsland zijn ze ook al van, nou, we weten zeker dat gewoon 60, 70% van de mensen die zult krijgen, of 50% van de mensen die krijgen. Ja. En we moeten gewoon dan ook gewoon... het uitsmaar eigenlijk. Ja, hè? inderdaad. Ja, dat mensen Dat is gewoon... net die pieken krijgt. Nee, klopt. Het gaat om de pieken. Mijn vrouw is intussen thuis. Wil je hem haar huis zeggen? Ze heet Kimberly. Nou, Hey. hoi Kimberly. Kimberly. Bist ik thuis, Kimberly? Wie drinkt even lekker corona? Lekker, ja. Zijn ik jullie- had lang gedronken. Maar... Zijn jullie bang voor het coronavirus? Nou ja, bang net. Maar ja, wat ik de hele tijd eigenlijk zei, hè, en wat eigenlijk de strekking is van het verhaal. Het gaat er net om die zelf. Maar het gaat er ook om dat de orenmeesken besmest die misschien minder weerbaar binnen. Plus dat als een hele piek krijgt in het aantal besmettingen, dat de ziekenhuizen ook overvol rijdt. Ja. En dat ben de grootste probleem eigenlijk. Ja, vooral de zwakkere mensen. Misschien... ja, kerst wel hier in de buurt die misschien wat ouder is of misschien al een ziekte onder de leden had. Hè? Mensen die bijvoorbeeld heel zware ziektes had, die kunnen er echt net tegen corona bovenop ha. Nee. Want dat kan gewoon fataal wezen. Plus, maar ik net vergeten, het is natuurlijk net zo dat er alleen maar mensen met corona binnen. Dus in het ziekenhuis al deze heel volle mensen. Ja, dus dat moet ik al even van elkaar scheiden. En ik heb deze week bijvoorbeeld echt van, nou, dan weer dan een PhD hier in Nederland. Dan ben je meestal, nou ja, dan zei je van, oh, die weer toch al in de 80. Maar ja, ik bedoel, het zie je paar of beppen maar wezen. Ik bedoel, dat wens ik niet af. Wat zij dat hier dan wat zien in het leven hadden, dat die gewoon die wedstrijd Devil Line bijvoorbeeld, in het ziekenhuis in pad gewoon leeft hier. Dus ik bedoel, ja, maar je dan maar zeggen van, oh, ze weer al in de 80. Nou, dat vind ik net. Ik wens niet in... Jongen, doe haast mensen die ben jonger, die ben nog hartstikke fit, jongen. Die gaan alle kanten nog op. Ik bedoel... Ja, nee, zeker, jongen, ja. Hè, dus, de Friese vlogger is toch overal immuun voor? Nou, dat hoop ik maar. Het zou mooi wijzen. Dat zou mooi Ja, wijzen. dat zou heel mooi wijzen eigenlijk. De wereld zit vol bacteriën en nu zo'n ophef van alles maken. Ja, maar leven, jongen, het is net een bacterie, hè? Het is een Dat virus. is vrouwtje. Al leven, vrouwtje, het is net een bacterie, het is een virus. Ja, inderdaad, ja. Een virus wordt ook zo'n bacterie, inderdaad. De hoeft zelfs geen symptomen te houden om het virus bij te dragen. Nee, dat klopt inderdaad. Voor hetzelfde het haast in de stro, dat is het bij droegen haast misschien. Nee. Noem maar iets, hè? Nee, dat merk ik net, hè? Als je kerst wel besmet wezen, misschien haast net een beetje een verkoudheidje of weet ik veel wat, had net ergens last van. Maar toch best wel besmettelijk. Ja. En dus dan nogmaals, het gaat net echt om die zelf, maar het gaat om orenmeesten die zich besmetten kunnen. Je zei het in je klinken als verstandige mensen. Maar dat jij ik net vaak. Nee, dat jij ik net vaak, nee. Nou, u bent ook verstandig, hè? We denken best wel dingen, nee. Toch? Soms. Ja, net altijd. Soms is het gewoon leuk om wat dom praten te hebben, maar uiteindelijk, als het puntje bepaalt, je komt en je terecht om, nou, dan denk ik wel in het waken nee, hè? Ja. Rutte zei, stop met hamsteren. Ja. Nou, enkel ik had er. Ik bedoel, wat is dat nou? Dat meisje al begint te hamsteren niet keer. Ik ben er echt versteld van. Ik denk van, toen brengt ze eigenlijk alleen maar orenmeisjes min of meer in de probleem maakt. Nou ja, was het best voor zwaarder is dat het spul op is, wat de orenmeester net keer ken. Dus zes toen maar die 400.000 pakken toiletpapier. was die in de komende 20 hier het opkrijgt. Maar ja, daar toch kennen orenmeester het net meer keerpje. Dat is een beetje apart. Ja, sommige mensen die denken dan van, oh, dan kan ik misschien later een handeltje maatje. Hè? Dan kan ik een ding verkeerpje. En dan is het niet op de wurg. Nou, dat is echt heel belachelijk. Nou ja, misschien had die mensen wat te volgen naar The Walking Dead zien of zo. Dat ze ken ik, ja. Dat is een toch geïnspireerd best. bunker bouwen willen. Ze denken dat ik moet helemaal de apocalypse aan het begin. Ja, preppers. Ja, preppers. De zogenaamde preppers. Jood wie ik bij de Big Jim en daar is die een Duitser hield hij te kuchelen. Maar ik ken geen Duits, dus ik ben er maar voortgegaan.
Misschien weer gewoon aan het praten nou ook. En toch zo er een kuchel Ja. weer. Want zo klinkt dat dus zo'n beetje, mag ik zeggen. Ja, het schijnt... dat is eigenlijk Duits, toch? Ja, dat is Duits. Ik ben het de hamsterdagen alleen bij de Albert Heijn weer. Ja. Nee, helaas, jongen. Ik ben Lidl. Ja, dan ben je nog als overal die hamsterdagen. Ik dacht eerst dat hamsteren. Ik denk, dan mag ik naar de Pets Place dan maar een hamsters te geven. Ja, oké. Het is misschien een slechter. Ik raad met die virussen. Maar goed, het schijnt dat je blauwe ballen krijgt als je corona hebt. Nou, dan mag ik maar even zien, man. Nee, natuurlijk echt. Maar meisjes blijven gewoon veilig. Blijven gewoon lekker thuis. Geef lekker gamen. Geef vooral je familie in, want dat is het dan net voor. Nou ja, ik kan beter gewoon lekker gamen, start Formule 1 op. Ik kan je eigen wedstrijd spelen. Dat kan ik, ja. Lekker gamen. Ja. Maar nou, we zijn alweer een dikke jaar worden verder. Ik denk we aan maar even... ja. Dat mijn hoe ja, maar denk ik. Een einde ombreien. Zullen we er een einde ombreidje, meisje? Wat zei je in? Maar we er een einde ombreidje of... Ja, Kimberly is nou ook krijgt dus, hè? Kimberly krijgt keihard erin. Nou ja, die mocht maar 100, maar... Ja, boetes. Keihard. Het zijn er 100 doen om thuis te komen. Maar dat is toch pas vanaf 16 maart? Wat doen we nou dan? 13 Trekje. maart. Dat Kimberly. Best een mooi instand. Maar hij is gewoon terug in de kan. Dat is een grap, ja. Peer Eerlien laat het wetter draaien jouwt. Hoekstrand wie in oorloeren het rood wetter heen. Jongens, wie het weer fixt. Dikke onzin. Het hamster nog, denk ik. Ja, ik denk het Toch? ook, ja. Ja. Ook strand als die Jumbo daar. Ah, goeie, lekker borrelen. Dus zullen we weer een geboortegolf komen? Ik weet niet, ik ga gewoon een... Doe was dan gewoon een VW golf of niet? Ja. Of was het een geboortegolf? Dan weet ik een heel flauw grap, hè? Jo. ik kom wat in een flauwe grap maken, het idee. Nou, Simmy, Suske direct. Nee, goeie. Suske. Ik zei hartstikke gewoon Suske, maar dat weet ik natuurlijk wel. Ja. Dus geen vrijdagmiddagborrel vandaag zeker? Jawel, op kantoor. Nou, hier zit het toch? Die gaan we gewoon op kantoor, Evelien. Hey. Bart, waar kom je weg? Dan kom je te de Westereen. Hier komt door de Westereen. Ken dat niet man. Nee, joh. Wie de zwemmer was. Hier komt De de zwemmer. Hier Westereender. is een soort van evolutie, man. Hier zei als een vetske zwemmer uitzwom. Nou, misschien wel. Hier is ontstaan in de zwemmer. Komen we net al uit de zwemmer? Ja, ik denk het eigenlijk wel. Ja. De zwemmer, daar is de samenleving ontstaan. Ze moeten de squaal tegen gooien. Vind ik ook, joh. Had ik ook gelijk. Oké. Ik vind het wel mooi als een livestream. Waar is wat oors nou? Nou, dat is ook zo. Ja. Hoe het vlogt is uit langer doorgaan. Nog langer doorgaan. Nou, jongen, wie moet ik maar vol praten hoe het vlogt, hè? Ja. Ik kreeg een droege moelen van. Misschien we gaan een wierte moelen uit de koelkast pakken. Ja. Een wierte moelen. Die onthoud ik wel even. Dat vind ik mooi niet. Waar kwam er mee? Dat zei je hier. Een natte mond. Een natte mond? Ja. De natte mond van Nederlanders. De wierte moelen van Friesen. Oh, nou, bedankt Welmer. Ik doe mijn best, jong. En goed uitgelegd, Bart. Wat? Wat had je uitgelegd dan? Dat weet ik niet. Okay. De waarom het alles dicht maakt. Oké, ja. Vooral voor het besmetten van de kwetsbare groepen in deze samenleving. En de pieken voorkomen. Heimdrek wat te eten biedt. Nee, dat hebben we helaas net een regel. Ik hier vorige week ik wel lekker van die spek dingen. Getver, van die spek, hoe heet dat? Ja, dat vind ik niks, hè? Speklappen zoek ze. Wat ben je speklap? Dat is spekchips of zo. Geniet ervan. Doe ik, hè? Proost. Dankjewel, Lietse. Wat? Lietse. Lietse? Ja, Lietse. Lietse. Oké. Nou, ik ben als ooit borreld, dat net, maar wel je praat. De borreling moet nog gelijk beginnen. Ik hoorde dat je naar de Solarboot zou gaan. Waar? Dat zal het zien die hè? Mijn broer zei dat. Ik weet niet waar zijn broer is. Oh, daar hier, hoe heet dat door? Remmelt. Oh. In Drachten ben je daar met wanen, met een Solarboot. Oh. Ja, dan zong je me bellen of zo, daar kan ik net op bellen. Nee. Meer drinken, doe meer praten, proost. Ik ben een beetje verkouden trouwens. Nou, meesten kregen een heel beeld van mij. Ja, Bart kan wel docent worden. Wat een verstandig woorden spreekt hij uit de vraag. Dan hey, wat voor docent op de jonge Wurm maar dan? Godsdienstleraar of zo? Ja, dat lijkt me echt heel goed, ja. Een evenement met meer dan 100 man, mij net. Maar een squallen met 300 mensen, mij net tegen. Nee, heel apart vind ik dat, joh. Ik ben helemaal hier, dat slaat helemaal nergens. Ja, maar squallen is net een evenement. Oh, nee. Oh, dus als... Hey. Dus als we beursvrouw geen evenement nemen, dan kan het gewoon Het squallen weer. Beursvrouw is nou op dit moment gewoon een opleiding.
We hadden een 2-daagse cursus, beursvrouw. Nou, elke COVID-19, dat is zeg maar de COVID die na COVID-18 komt. En voor COVID-20. Nee, dat is net weer. Nee? Het zit voor coronavirus december 19. 2019 dus. Oh. Hey, COVID-19, meisken. Had mijn vriendin me verteld. Oh. Nog zo'n heel verstandig persoon. Goed dat ik zo'n verstandig persoon naast me had. Mijn vriendin die zei, het zit voor coronavirus december 2019. COVID-19. Ik zeg, ja, dat wist ik helemaal net. Nou, hey, waar kun je nog de docent worden, bleek ze. Ja, doe ik eens niet wat leren. Ja, daarom. Jullie zien er goed uit vandaag. Ga zo door. Oh, nou best nog. Ja, ga zo door. Ik hoop het echt, ja, dat we zat er ook in blijven. Krijg ik betalen voor deze product placement? Krijg de meter nog lekker een tientje erbij? Zo de meter die gewoon wollen. Ze ben je kleer, hè? Dus ik ga al iets in mijn die man. En heel stanning gaat wat tegen van Almanje. Ja, inderdaad, ja. En de Free Sport ook. Ja? Ja, maar die had het zelf bepaald. Maar en Ja. heel stand had ik zelf bepaald. Zelfs de beide famkes van dat stel wat besmet wie en mocht gewoon eens kwalen daar. Ja, bijzonder toch? Dat is toch vregen om problemen? Ja, ik vind, ja, dat is apart, want die meesten die gaan ik wel in hoesta. Ja. Sorry, ik heb een beetje die corona, een beetje op de Begin van de boeren, hè? Ja. Ik weet niet wat het is. Het is corona extra, hè? Dat lijkt me mooi. Dat is de extra variant. Zie je, jongen, we hier niet gewoon aan, maar. Ja. Nou ja, gebrouwen onder licentie van. Coronavirus disease 2019, zei het Welmer. Dus het is misschien net december, maar disease, dat klinkt ook wel... Klinkt ook wel legit, ja? Maar ik zie het er net via dan toch al wel. Nee, maar ja, als toen een docent was worden en doe leert meestal verkeerde ding, dat vind ik dan wel een beetje bijzonder. Nee, dat is net handig. Gaat haar toch krullen gewoon door? Ja, zo is dat erop. Ja, wie kan altijd erop, toch? In welke vorm? Wie ben nodig ik bezig? Wat hebben we hier nou? Wat zit er even in? Ja, meestal met want Google natuurlijk, hè? Ja. Hé, wat vind je van die droge jasten van Frieske Ambacht? Dat zijn dikke joekels. En dan mag wij als onze freelancer Niels zijn vervregen, hè? Dat is de Wjast-expert. Die had je een freelancer die maar heel graag wjasten. Die had een Wjasten droegrekje. Die had zelf een wjasten droegrekje, ja. Die kreeg ik droge moelen van droge jasten. Want dat was maar een wierde moelen erbij drinken. Ja, Rijkakkers, joh. Een droege Wjast en een wierde moelen. Ja. Ik ga een droge jas, maar ik doe een geweldig concept, ja, zeg. Een droge jas. Ik ga een droge jas met wierde moelen. Dat is gewoon als geschenkverpakking verkeerd, man. Meestal waar kopieert, waar doet het even voor u? Ik bedoel, ik wil gewoon zien daar in de winkel. Misschien wel toch even een insight van product placement. Nou. Oh ja. Voor het product placement, ik kreeg dit van per man. Boerenkracht. Even een scoopie erbij. Oh ja. Dit is een advertorial. Dit is een advertorial, meisken. Ik ga laten direct een scoopie van hand. Dan ben ik een hoestafiet. Ik ben 3 keer dus. Het is zo zwierd, jongen, het spel. Het is zo zwierd, dit spel, ja. Zo, dit is het. Scoopie erbij. Hè? School is evenement, want de mensen komen elke dag weer. Dus het blijkt wel te gezellig te zijn daar. Ik weet net dat er een gezelligheid gaat, vrouwtje. Ja. Nou ja, goed, die jongen die we er krijgt voor hier, die hier er al hoor, dat zeggen we misschien wel vele soeën. Dus dan is ja, de jongen die zegt vele soeën, ja. Had je nog eens een instart trouwens of net? Nee, voor mij ga ik zo heel horen. Ja. Ik moet er een in Bigo, hè? Ken dat ik? Ja, tuurlijk. Wat denk je? Ik ben dat de meesten nooit zien willen. Wil je nog wat zien, meisje? Wil je nog wat zien? We zijn toch een beetje in de overtime, hè? Dus, wil je nog wat zien net? Oh, oké, joh. Wat? Nou, wel, maar zei van ja, het is, je hoort al op sommige wegen, is het al 100. Ja, precies. Ja, ze ben die beelden natuurlijk net, dat kan je net in je nacht al even vangen natuurlijk, hè? Nee, maar die borden zitten er al, hè? Maar dan hadden ze dan van die dingen... En dan moet ze in je nacht bij alle beelden het uitpakken. Ja. Nou, daar leuk niks van. Dat slaat nergens op, man. Dat is toch gewoon gefaseerd. Je pakt er net in één nacht, gost er net maar met 1000 man al die beelden uitpakken. Nee. Nee, dat ook net. Zullen we het zo wezen? Ik ga geen idee. Ik denk het net. Ik moet even zien. Wat mag ik nog wat doen eigenlijk? Want ik wil eigenlijk... Wil je nog wat zien, meisken? Ja, filmpje zei je. Filmpje, mediabron? Ja, ja. Ik ben even live hier even, want ik maar gewoon zo van scherm erbij houden. Mediabron? Of net? Hast nog iets wat ze nog nooit zien hebben misschien? Ja, dat weet ik niet, joh. Ik moet eerst even zien hoe ik hier überhaupt wat daarvoor kan hier. Hoe pak ik dan hier? Mediabron? Een mediabrontje. Ja, is dat het? Ja, tuurlijk, joh. Of een video-opnameapparaat? Nee, mediabrontje in op de server.
En dan? Gewoon oké. Nieuw maken, Ja, oké. best oké. En dan bladeren. Ja. Dan wees ik maar zo. Eduard zie ik het even een mooi filmkop. Of nooit Jeetje, gaan. man, nooit maar eens, ja, want... Nee, die net, jongen. Vlogbroers, wat is dit al, ja? Oh ja, Vlogbroers, dat wie toen... ja, dat wie van Jordi, hè? Die ging voor die... Oh, ja. We zitten hier even het archief te zien, meesten. Ja. We hebben een zeer uitgebreid archief hier. Erin waarom tot... Sinterklaas gaat ook in die nacht oeral langers. Ja, jongen, maar Sinterklaas, dat is Sinterklaas een net. magische man, hè? Een magische man? Ja. Sinterklaas is een ma... Oh ja, ik zit in een film. Ik ga je een man helpen. Oh, kan je waarom wel- zit dit er net in? Dat weet ik niet. Dan ga je een man helpen, maar jongens. Ik kan je een man zien op straat, die wie blien. Die man wie blien. En ja, ik ben best wel een aardige jongen. Zei die wat er al ha. Ik zal even zien of ik hem krijgen. En ja, dat kan wel, denk ik. Ja, dan mag hem wel even hoe starten, maar dan... Ja, dat komt wel goed. Dit is de start, denk ik zo. die jongen wil een privéfilmpje van Kimberly hebben. Nou jongen, dat mag net bij u zijn. Nee, dat hebben we net. Hey, Kimberly is een vrouw van... Ja, god, nou, Waar daar is die jongen had ook ik het net opletten. Maar Kimberly is de vrouw van die Stefan Berger. Van mij van Steven Jawel, Berger, hè? want het rent een beetje vol, die chat. Stefan Berger, koopzegel video 19. Dat is hier niet merk een video-opname bij de evenementen haal je een jou, daar hier ik hem zien, wie even op een foto. Ja, dat wie mij dat Skills the Finals. Skills the Finals, Denk ik, ja. Ik vind daar wie we voor een orenopdracht. Daar gaan we foto's maken. Ja, voor ja. WTC. Dus goed weekend voor hun. Oké, Go wel. ahead, jongen, Hey, tuutje makker. erbij. Love you. Kimberly had kanaal is Crea bij Kim. Zie? Oh, hij zit er gewoon in plucht, hè? Ja, best nou, dat is heel goed, heel goed. Nou, we gaan even zien. Ik ga je een man helpen de straat door. Nou, daar gaat hij. Even zien of ik het zo een beetje van onderkrijgen. Ja? Mag ik jou helpen, meneer? Maar hoe stekking of zo? Ja, ik moet door, daar moet die kant op. Waar moet u die kant op? Ja, naar de wacht. Nou, dan lopen we zo echt door. Ik mag mij anders wel beter houden. Ik heb weer een arm hier. Ja, oké. Ja? Dan moet je oversteken. Hè? Ja, we kunnen nu oversteken. Ja. Naar de wagen moet u? Ja. Nou, ik ga even naar de wagen, dan. Kijk. We moeten helemaal naar de wagen? Naar de... Ja, naar de pin. Naar de pin? Oh, dan loop ik wel even mee. Ik ben wel even aan het filmen trouwens. Ik maak een video. Oh, ja. Ja, maar u ziet helemaal niks of ziet u wel iets? Ik zie een paar procent. Een paar procent? 5% zoiets. Oké. Ja, weinig. Ja, dat heb ik door. Dat is best wel gevaarlijk, lijkt me zo. Ja. Het gaat goed, hè? Ja, oh, oké. Maar, Ik ken elke tegeltje, stoepbrand, alles. maar bent u altijd al blind geweest? Nee, of, nee. Ik wist het 30 jaar geleden dat ik al blind zou worden. Ik had een netvliesafwijking van jongs af aan. Ja. En dat gaat steeds slechter, dus de ogen worden steeds slechter. Oké. Na de jaren wordt het steeds slechter, ja. Gaan we hier rechts? Voor wat filmt u dat? Ik heb een kanaal, hoor. We stoppen hier voor de straat. Ik heb een videokanaal op YouTube. Oh, ja. Ik maak video's en ik dacht van ik loop even over de straat in verband met het coronavirus. Even checken hoe het gaat. Precies. Nee, moment, nog even wachten, want er komen wat auto's aan. Nee? Oké. Ja, vandaar. Dus, ik heb mensen op straat even wat vragen. Even wachten, er komen fietsers. Maar als u een oversteekt, wat doet u dan? Dan steekt u de stok of zo naar voren, hè? Ja, zo. Moet ik eerst wel even luisteren of er niks aankomt? Nee, nou dan gaan we nu oversteken. Ja, nu kan het. Ja. En dan lopen we nu recht op de geldautomaat af. Nou, dan redt u zich verder wel? Ja, dat let me zeker. Ja? Ja, super. Oké, hey. Succes, hè? Ja, we kunnen geen handen meer geven natuurlijk, hè? Dat, even niet, hè? Nee. Voorzichtig zijn. Ja, maar jij ook, hè? Hey. Bedankt voor de begeleiding, hè? Ja, is goed, jongen. Hey. Succes, hè? Hoi. Nou ja, Ja. mooi. Het beste kan eigenlijk een aardige jongen, hè? Ik zei die man, ik zei hem de straat rennen. Ik zei hem van 4 uur eeghoek al met zijn stok rennen. Hier ran op een paar fietsen omheen. Ja, maar het is Al er net ook al te altijd best. super druk, man, daar op dat hoekje. Ja, maar wie nou even net heel druk op zich. Maar ik dacht wel van, ik ken hem wel even. Ik denk, ja, ik zou dit gebeuren. Ik denk, ik wil net dat die man hier van mijn eigen hier de straat hoe sterkt en scap wordt, ik noem maar wat. Het is misschien wat tafel, ja. Ik weet het net, die man die had misschien een tiertje dat de zaak gewoon goed hoe de straat kwam is. Waarschijnlijk wel, toch? Dus, maar ik vond wel even iets wat helder ook. Goeie jongen best, joh. Ik ben, Dus ken je wel gewoon een tutsie aan. Ja, jongen. Normaliter geen enkel probleem, hè? Door Maar ja, alle dagen, joh. Wat zie je 100 we keer op hebben maat. de RIVM-maatregelen en ken dat helaas net. Nee, maar het is net meer onbekend, tutje. Nee. Ik nou niet, doe je het trouwens daar. Ik ben wel bekend, ja? Ik heb het bekend, onbekend, bekend, maakt het niks uit. Nee. Ja, ik ben altijd wel mooie filmpjes, beetje man bij het hondstijl, vind ik mooi. Nou, dankjewel. Ja.
Nou, ik denk dat dit is wel iets beter als maar met hond, denk ik. Ja, maar met hond is het toch een beetje... Die had het hele budget, hè? Nee, dat is wel wat lachjes. Ja, ik weet net, dat is gewoon hoe ik het doe. Ja, ik moet eerlijk zeggen, ik ga vroeger eigenlijk nooit heel veel een man bij het hond zien, dat ik dacht van, oh, zou wel ik het doen. Het is meer gewoon een soort van, ja, ik ken eigenlijk net ook, nou, ik ken wel hoor, maar dit is hoe ik het wil. Is dit logisch? Of Ja, tuurlijk. Dit is hoe ik het wil. Nou ja, sluit straks maar even. Maar een corona-improvisatie noem ik op gitaar of zo. Nou, ik heb beter een handenwassong doen of zo. De handenwassong en maar 12 versjes met een handwasje hakken. Ik weet niet hoe lang welk versje dan, maar... Nou, ik zeg wel iets leuks van onze vriend van de Omroep. Ja. Die hier een meme deelt. Ja. Dat is dan eigenlijk die handwasje mast. Ja. En ondertussen mast versjes jongen van Beerboeloe. Dus zo. Beerboeloe, Beerboeloe, Boeloe de beer. Wat oh wat, we het er deze keer. Maar van wie begint het oors? Want het is wel heel kwaad. Mag ik een shout-out naar Reinder? Deze man had net op wat een shout-out komt naar Reinder. Dat had er nog wat zien, of nee, misschien al 4 keer zijn. Nou, wie deze? Hey Reinder, jongen. Mag ik zeggen shout-out of is gewoon de naam al genomen? Reinder! Heel goed gedaan, Eduard. Je bent fantastisch voor de medemensen. Een schouderklapje. Nou, ja, is maar bij, joh. Ik doe het net, want ja, ik maak die net onrijds natuurlijk. Dat is niet veilig. De blauwe toemen is weer omheen. Jongen, Reinder had al lang een shout-out hond, hoor. Rustig. Ja. Kennen jullie Lietse Frans ook? Nee, maar Lietse Hille wel. Ja. Lietse Frans net. Lietse Frans, dat is net Frans-Duits, want die is net altijd Liets. Nee. Die had redelijk wat gewicht erin te brokkelen. Het Sander van der Veen. Ja, jong. Oh, jong, praat je maar akkoord, dus we kunnen goed nog even voortgaan. Ja. Nou. Maakt het niks uit. Maar een biertje gaan, wat doen we? Maar we nog ophouden of maar we nog een biertje gaan? Ja, we sluiten hem aan. We sluiten hem aan. Dan pakken wij nog een biertje. Daarom. Ja, het probleem gaat door die advocaat uit Delfzijl. Kwart antwoord, nee. Maar het is wel een beste fan. Ja, ik ga hem bellen. Nou, dat weten die mensen niet, hè? Nee, ik ga nog even die advocaat bellen, want ik denk van ja, voor hetzelfde geld is er echt wat goed hier moeten haaien. Ja, dan maar een initiatief nemen we zo. Ja, dus ja, je moet zelf het initiatief houden, hè? Komst al ooral. Del als tipswurst. Worst. Als tipswoerst. Dat hing het er helemaal vanuit, die jongens. Als het echt iets leuks hast, dan kent ze allemaal wezen. Hoors net. Nee. Snap je? Inderdaad. Lietse Frans is dat jonkie die altijd bij Boer Frans om het werk weer. Oh, ja, dat had ik wel eens jongen, ja, bij mama. Maar die jongen ken ik net. Boer Frans kind familie van mij te wijzen trouwens. Ilsa? Ja, dat had dus mijn woordje in zijn. Ik had nooit uit zo verder, want ik denk van ja, ik had het zieken is staan ik maar zo. Ja. We zitten er niet mis maar natuurlijk, maar Schuttersbierken, ja wist, daarom. Dus die pakken we dadelijk even, maar dat kunnen we net voor de camera, want we gaan sponsordeal bij corona afsluiten. Ja. Dus we kunnen helaas hier nog wel bier drinken dan corona joert. Wil je met een keer deze livestream sponsoren, dat ken vanzelfs, hè? Volgende keer de sponsor het Wierte Moelenbier. En waarschijnlijk maar we nog een droge jast. Sponsor de bier, jongen. Bier. Ja, dat is een mooie afsluit, toch? Een droge jast. Maar een Wierte Moelen. En een Wierte Moelen. Maar ik wil een droge jast. En een Wierte Moelen. Nou, lekker. Heerlijk. Nou jongens. Een heel fijn weekend. Hou hem zelfs veilig. Besmet geen mensen met corona. Was je in hand. Was je in hand. Blijf van elkaar af van de beulen. Doe maar. Etcetera. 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 Stream beëindigen, daar druk ik nou op. Meisken, hartstikke bedankt voor het zien. Tot de volgende keer, doen toen omheen. En tot de volgende keer. Vond je wel een leuke live. Ik ga eigenlijk maar op, hè? Nou ik ben wel benieuwd dat mensen het wel leuk vinden, weet je wel. Want dit is echt een beetje een test. Ja, mensen met nog foto's. Ik denk dat we nog wel clear binnen. Oh, nou, best in. Hey, vond je het leuk? Ik ga er maar op. Ik weet niet wat het is. Ik kan het maar ophouden. Ik ga maar terug. Ik ga een soort van virus te pakken. Ik denk dat ik trouw word de hele tijd. Ik wil terug. Stop het. Stop het.